ijs van een jachie en die knalt tegen mijn kop aan. Ja, gestopt. Het is net goed gegaan allemaal. Het jachie had een hele hoop schade. Ja. Hey Chris. Ja? Klopt het dat die tandwielen helemaal versleten zijn of niet? Dat zit al aardig goed. Ja, wat even voor jezelf ter controle. Ja, dat is wel een lekje hier of zo. Ja, dat je ziet de gasolie doorvoertje in het blok. Ja. Ik hoef alleen maar start te drukken, toch? Ja, denk het Ik wel. hoef niet voor te smeren, toch? Nee, dat heb je niet op dat ding. Ja, dat kan niet, ja. 1, 2. Hupsakee. Gebeurt niks. Contact aan moet. Ah, nee. Ik denk hem op deze. Heb je hier aan gezeten? Ja? Chris, nou zag ik ook een filmpje op YouTube over een jachie dat voor jouw kop zat. Oh ja, dat in Nijmegen. Ja, Ja, klopt. dat was, er was er eentje die was de weg een beetje kwijt. Ja, hij was de weg een beetje kwijt en die wist niet of hij bakbord, stuurbord of hoe of wat. Ja. En toen heb ik maar een blijf weg zijn gegeven. Ja. En nou ja, gelukkig. En iemand vanaf de kant die had altijd gefilmd Ja, volgens mij. ja, ik heb het ook gezien, ja. Ja. Ik zal, Ja, ze altijd opletten zomers met die jachten. Sommigen weten niet wat ze doen. nee, wij zeggen altijd blijf aan de stuurbord vallen. Ja, ja, maar die zat aan de bakbordswal en die ging weer naar het stuurbord. Ja. En ja, wij leggen toch niet zo snel stil als een jachie. Nee, daar moeten ze wel rekening mee houden. En ook als je containers hebt, dan heb je echt een grote dode hoek. Hè? Ja, dan heb je die dode Ik denk dat je bijna 1000 meter voor je niet ziet. Ja, zoiets wel, ja. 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 Ja, en de mensen die schieten er één keer over met stroom en zo, dan gaan ze scheren, die jachies. Ja, en dan zijn wij te laat. Maar ik zeg altijd, als je op een bootje zit hè, en jij kan de stuurder zien hè, waar de kapitein zit, dan ziet hij jou ook. Ja, klopt. Dus als jij op zo'n bootje zit en je ziet zijn stuurder het niet meer, ziet hij jou ook niet meer. Nee, klopt. Dus dan moeten we wel even... Ja, stuurbord kant aanhouden en om je heen kijken, blijven kijken. Ja, blijven kijken. Ja. Ja. Mensen vragen altijd aan mij, waarom kijk je zo vaak achteruit? Ja. Daarom. Ja. Of zet een camera naar achteren of weet ik veel wat, dat je in ieder geval weet wat er om je heen gebeurt. Ja. Maar ja, het loopt alles wel weer goed af, maar het is wel... maar het is ook al een paar keer fout afgelopen. Nou ja, ik heb een paar jaar terug hek gehad, ook op de ijs van een jachie. En die zag mij denk ik ook niet. Nee. En die gaat net voor me over en die knalt tegen mijn kop aan. Ja, gestopt. Het is net goed gegaan allemaal. Het jachje had een hele hoop schade. Ja. Ja, en die mensen die wisten gewoon niet wat ze aan het doen waren en geschrokken. Ja, het kost je heel veel geld. Ja. En dat wil je al eigenlijk voorkomen, maar als er wat gebeurt, je weet niet wat de gevolgen zijn. Nee. Dat kan goed aflopen, kan echt goed fout aflopen. Dat gebeurt ook wel eens. Nou ja, dus kijk uit. Ja. Wij ook. Maar, ja, wij ook. Tuurlijk wel. Ja, wij ook. Dat is het ook. En iedereen wil zijn plezier hebben, dat snap ik ook. Maar, nou ja, wij hebben op de binnenvaart heb je ook plezier. Ja. Maar ja, je hebt ook wel eens momenten dat je zegt van... dat je in je stoel zit te trillen dat zo'n man zo heel raar loopt te doen. Nou ja, dat is het. En daar krijg je ook een hoop stress van. Nou, dat is echt... zeker in de zomertijd. Ja, zomers is echt opletten. Dat is een ding wat zeker is. Ja, dus ogen open. Ja. Nou. Succes. Nou, even beneden kijken. Hoe ver ze zijn. Goedemorgen. Is geluk. Allereerst was dicht, sorry. Er was een klein misverstand. Ja, dan wordt hij boos, hè? Dan wordt hij boos, hè? Ja, zo. En nu? Ja. En nu? Ja, ik heb hem al open gehad. Ik ben nou net aan het... ik heb hem net van binnen gekeken, maar hij ziet er vooralsnog keurig uit. Oh, de koppeling? Ja. Oh, nou, dat is mooi, Erik. Jij dacht dat hij een vrouw bekeken had. Ja, je weet maar nooit hier met al die gasten. Vooral met die Ricardo. Hey, oppassen hoor. Ik kom morgen weer terug. Oh, hoezo? Want je legt 102 weken stil.
Is dat nou raar? Nee toch? Dat is heel raar. Oh, oké. En hoe is het? Maar bijna weer weekend. Ja. Nog 4 dagen en 4 uur te gaan week, hè? Dat je nog bij jou zit. Ja. Ik heb er niks meer. Ja, dat is goed. Ja, Weet je wat ik wel heb? Ja. Ik weet niet of het aan die pakking ligt, maar ik heb af en toe een beetje olie hier op die plaat leggen. Ja. Even andere kant. Hey Chris. Moet je in de koppeling kijken, Erik? Ja. Oh, Kijk. Als je ons zoekt, Moeten we een lampje hebben dan? even wachten. als je ons zoekt, Moet je zoek je een lampje? blauwpoort. Kijk. Blauwpoort, dat is hier op de hoek. Ja. Even kijken, een lampje. We hadden hier een lampje. Ja, ik heb een Oh, lampje. hebben we al. Hey Chris, Ja. klopt het dat die tandwielen helemaal afgesleten zijn of niet? Ik weet het niet. Hoort dat zo? Zie jij dat weer? Nou, dat is jammer dat jij dat niet ziet, hoor. Ziet er als nieuw uit, of niet? Nee, het ziet er echt mooi uit. Ja. Nou ja, het nieuw. Je ziet dat hij gedraaid heeft, zeg maar eigenlijk je ziet er niet spannend aan. Zeg maar. Dus, je ziet dat je ziet je afdruk van die tanden op elkaar. Ja, Maar ik zie altijd een beetje dat grijze wat je hier doet. Kijk, als je daar ook kijkt, zie je zo'n grijze streep onderaan een beetje. Ja. Nou ja, dat is eigenlijk gewoon van dat die de tandwielen op elkaar afstaan te douwen. Ja. Maar dat heb je natuurlijk altijd als die koppeling gewoon easy gedraaid heeft. Ja. En wat is dit, het platenpakket? Ja, dat is je platenpakket. Dat is eigenlijk waarmee je schakelt. Hier zit ook nog een zuiger in. Ja. Op het moment dat je inschakelt, dan gaat die zuiger tegen die platen aanduwen. Ja. Dan zit er een binnenspline zeg maar, voor dit tandwiel. Nee. En dan gaat dus eigenlijk een van die twee tandwielen meedraaien en dat maakt uit of die dus linksom of rechtsom omdraait. Ja. Dus dat. Maar het ziet er goed uit. Ja, het ziet er keurig uit. Oké. Wat ik zei van die... Ja, hier ook. Want je zei, ik voel hem, maar ik hier wel niet zien. Ja, dan heb je af en toe wel eens een beetje olie op die platen leggen, weet je wel. Ja. Dus of dan die pakkingen hard zijn. Ja, misschien die tussenpakkingen. Ja, hier ook, deze Ja? denk ik. Dat vind ik altijd irritant als het wat lek. Ja. Ja. Ik ga er even een melding van maken. Ik zet het even in de bonnen. Ik heb Ja. het nou niet bij je in de bus helaas. Oké. Het zijn redelijk specifieke pakkingen zeg maar. Ja. Maar dan maak ik er wel zaak van dat we even inderdaad vervangen, want het druppelt echt. Het is niet dat we met lieds tegelijkertijd... Nee. Maar het is gewoon irritant. Ja, natuurlijk. Je wil gewoon schoon plaatwerk hebben Ja. natuurlijk. En, Ja. voor je het weet gaat er eentje op zijn mel en dan... Een particulier wil nergens lekkage hebben hoor. Nee. Nou, elke druppel kost geld hè. Ja, daarom. Dat ook. Ja. Nee, dan zie ik altijd weer te kijken van waar komt het vandaan. Maar het mot hier, ik heb al... Ja, je voelt Ja. hier ook... Je voelt dat hier ook onderaan vettig is. die beetje vettig. pakking is gewoon hard geworden Ja, van denk de ik. tijd. Dus, En dan is het weer lekker up-to-date, hè? ja, precies. Nee, daar ga ik melding van maken, maar dan ga ik nog even... Ik ga hem dichtschroeven. Ik heb Ja. de rest alle foto's die ik heb nodig heb. En Ja. ik moet nog even naar het schraapfilter kijken. Ja, dat is goed. Dan heb ik ook een nieuw pakketje voorbij. Dus, Ja, want dat er is zit hier mooi. ook zo'n filtertje in met een magneetje eraan. Nee, er zit een schraapfilter in. Dat is eigenlijk dit apparaat. Ja. Dat is eigenlijk een soort herbruikbare filter. Ja. En er zit een soort heel fijn, ja, soort geloven stalen mesh zit daarin. Ja. Dat houdt eigenlijk al dat vuil tegen. Ja. En dan kun je dan, ja, zit er zo'n rengeltje aan, kan je eens onder zoveel spijk aan draaien en dan schraapt hij die filter eigenlijk. Af en toe doe ik even een draadje aan en Ja, dan... dan haalt hij dus al het vel, het overtollige vel haalt hij er vanaf. En dan. Dus dat. Nou mooi, koppeling ook goed Chris. Lekker hè? Nou. Altijd weer een goed gevoel heb ik dan. Ja. Dan weet je niet wat er bij je aan boord aan de hand is. Nee, maar onderhoud is belangrijk hè. Ja. En dat moet wel bedrijf zeker zijn. Nou ja, en dan weet je nooit, kan altijd een keer een klap zijn of zo. Ja, ja, ja. Maar dan heb je in ieder geval je best gedaan. Ja. En dan vaar je ook altijd lekker. Ja. Zit je lekker in je Ja, rug, ja, dat is ja, natuurlijk ja. wel altijd. Nou ja, deze zijn ook bijna klaar. Ja. Nog even kleppen stellen dadelijk denk ik. En ze gingen nog even naar de blowers kijken. Ja, even spelingen controleren. Speling, aan want de binnenkant. deze moet eraf. Ja, en dan kun je even de as op en neer halen. Ja. Tenminste, ik hoop niet dat hij op een Nee, dat hij hem op en neer kan halen. Ik hoop het ook niet. Want zo'n turbootje is aardig. Het zijn dure dingen, maar je hebt ze toch nodig. Ja. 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 Ja, er komt een beetje kracht uit hè. Ja. Wat fluit hij ook lekker? Ja, fluiten, ja. Ja. Ja, meestal wel, ja. Alles fluit hier, Ja. Ja. Wat ga je nou doen? Wij zijn
Kleppen stellen. Nu kleppen aanstellen, Ja. zodat de kleppen op het juiste moment open en dicht gaan voor een optimale vulling van de cilinder. Voor een optimale verbranding. Ja, want als hij open blijft staan krijg je geen druk natuurlijk. Nee, als je open blijft staan dan krijg je geen druk. En als hij te laat opent heb je weer kans dat de klep gaat verbranden. Ja. Dus dat is nou nogal nauwkeurig werk zeg maar. En belangrijk om te doen. Dus eigenlijk een van de belangrijkste dingen. Het kleppen stellen. Ja, dat denk ik ook. Want jullie draaien die motor, hè? Die, als het goed is zie je hem hier dadelijk draaien. Hij zat nou in de top, Ja, zie ik. Want ik zie hier een merktekentje. ja klopt. Er staat, Staat hij in de top, zeg maar. er staat 4L, 3L staat erop. Ja. En dan heeft Pieter aan de andere kant een stellijstje. Ja. En volgens het stellijstje doen wij de kleppen stellen zeg maar, en de injectoren. Ja. En hoeveel onderste moeten ze staan? De uitlaatklep staat op 0,7 mm. En de inlaatklep staat op 35 mm. 0,35 kijk. Ja. Dat is voor de uitlaatklep. En dit is voor de inlaatklep. Oké. En dan moeten de voelenmessen er slepend onderdoor gaan. Ja. Kijk, dat staat goed. Ja, dan staan ze net vrij. Ja. Zo. En dan pak ik een viltstiftje. Dan doe ik eventjes deze Ja. en deze doe ik even merken. Dat je die hebt gehad, zeg Dat maar. ik die heb gehad, ja. Dat klopt. En dan gaan we de injector afstellen. Oh, dat is een injector. Ja. Doe ik even indraaien een beetje, zo. Dan draai ik hem even uit. Heb jij voor mij dat klokkie? Telefoon. Telefoon. We gaan eerst even de injector afstellen, dat is belangrijker als de telefoon. Oké, maar... En de injector moet op 90 lb/in komen te staan. Dus dat is de binnenste ring. Oké. Maar dat is de druk, zeg maar, van de bout. De juiste, ja, je gaat nou de juiste druk afstellen op de injector, zeg maar. Kijk, ik heb hem even uitgedraaid. Omdat de nieuwe injectoren erin zijn gegaan. En Ja. voor hetzelfde geld staat die ene injector wat hoger. En dan douw je hem, dan zet je tuimelaasje erop. Dan heb je ook kans dat hij vastslaat. Dus we gaan eventjes zoeken. Dat is een soort momentsleutel dit. Ja, dat is een soort momentsleuteltje, ja. Dat klopt. Ik heb hem heel ver uitgedraaid. Kijk, nou zie je dat je veerspanning krijgt. Ja. Kijk, en dan ga je draaien. Even erop houden. Misschien ben ik wel zenuwachtig, dat kan ook hè. Ja, dat ken ik ook. Kijk, Ja. dan zie je hem gaan. Ja. Kijk, en nu staat hij op 90 lb/in. Dus een soort moment is dat. Ja, het is voor de afstelling voor de injector is dat. Ja. De voorspanning. De voorspanning, ja. Oké. Ja, die meneer aan de andere kant, die heeft er heel veel verstand van, hè? Zo. En nou is hij klaar. Ja, deze. nou is hij klaar, ja. En dan heb je deze cilinder en die staat gelijk weer met een andere cilinder, of niet? Bij deze kun je dan bij cilinder 4 kun je de kleppen doen. Ja. En bij cilinder 6 kun je de injector doen. En hoe komen we daaraan? Pieter heeft aan de andere kant een stellijstje Ja. die we aan moeten houden. Ja, die had ik zag een hele doos. Ja, een hele doos heeft hij even snel opgetekend, want normaal heeft hij het op zijn Ja. telefoon staan. Ja, hier zag ik een hele... Ja. Dit is een normale lijstje. hele... Ja. Denk toch normaal? Ja. Kijk, hier heb ik de officiële lijstje. Op mijn telefoon. Oh, hier heb je een lijst van Cummins. Ja. Maar elke keer als de telefoon aan en uit, tekenen we het even goed. Dan weten we even aftekenen. Maar jij bent nu aan het tornen, hè? Ja, nu ben ik de motor aan het draaien, Ricardo aan de voorkant. Oh.
Er staat 1R, 6R. Waar zie je dat dan? VS. Kijk, hier op de trillingsdemper. Oh, hier staat het Er op. staat 1R, 6R. Ja. Dat betekent dat je op de rechterbank moet wezen. Dus aan de rechterkant kleppen stellen. Ik sta aan de linkerbank. Oké. En dan gaat Pieter even kijken op zijn lijstje 1R, 6R. Ja. Welke injector die kan afstellen en welke klepper die kan afstellen. Welke cilinders dat zijn. Maar ik denk dat hij al bezig is. Hè? Oh, we zijn er klaar. Ja. Ik doe even bellen, hè. Oh, je hebt een groene stift. De laatste? Dit is de laatste, ja. Ik loop wel dit niet helemaal ding. Goud. Zo. 90. Goed. Ja, deze staat goed. Dat is de laatste. En dan gaan we even met de momentsleutel. Even alles vastzetten. Gaan we alle stijlbouten aanlopen, zodat hij niet los kan lopen. Anders heb je een hoop schade. Ja. Ja, Pieter. Ja, ja. Bij dan Pieter was op zich wel een goede gozer, geloof ik. Dat zit al aardig goed. Ja, wat is voor jezelf ter controle. Het zou lullig zijn als we er eentje vergeten vast te zetten. Ja. Ik was er in rekening mee. Toen had ik hier een keer die euro, wat was dat toen? Aan de andere kant, de vierde was toch ook. Was het vast? Nou, die bonnen moet niet vast worden. Zo, Niks vergeten. niks vergeten, 18 stuks. En deze dan? Die staan ook op het moment. Ja, deze staan er op het moment. Die, heb je al die zetten we voordat we kleppen gaan stellen. Zetten we deze eerst vast. Want als je deze later gaat vastzetten, Ja. dan verandert je speling weer. Ja, daarom. Dus dat ziet er netjes uit. En dan voordat de dekseltjes erop gaan, dan controleren we altijd nog eventjes de boel. Of dat de brugstukjes allemaal netjes zitten. Ja. Want nou kun je het nog zien. van die streek, maar ze wilden toen ook hard groeien, ook niet het probleem. Gasten, ik dacht van Zo. Oh, mooi. Kijk, en als het niet goed had gezeten, hadden we er al achter gekomen tijdens het kleppen stellen. Ja. Nou, je kan liever een keertje te veel controleren als niet. Hoe kan het nou? Dat heeft niks te maken met je eigen niet vertrouwen. Zo. Papa. Turbo. Ja, vertel een beetje. Even kijken of die nog netjes is. Ja, niet naar jullie, maar algemeen. Er zijn geen beschadiging aan. Maar dat loopt nog normaal rond. Hij heeft een klein beetje speling radiaal. Ja. En axiaal heeft hij niks. Dus hij is gewoon goed. Dat is goed. Turbo is goed. Hij gaat een lekker rondje door. Ja. Dus pijpje er weer op. En dan is hij ook gecontroleerd. Ja. Is die ook weer klaar. En jij bent hem aan het uitlijnen? Ja, klopt. Dus nu weer even terug vastzetten. Ja. De lijn is eigenlijk afgerond. Dat is ook klaar. Ja, Oh. Moest er veel aan gebeuren? Nou ja, hij stond eigenlijk gewoon in het algemeen naar beneden gezakt. Oh. Dus in het algemeen naar boven. Ja? Volgens specificaties en dat soort dingen. Ja. Oh, die moet tegelijk staan geloof ik, hè? Nou ja, Bijna. je doet eigenlijk 3 metingen. Ja? Dan pak je het gemiddelde. Even kijken, dan kan je hier kan je gewoon een uitlijnrapport Oh ja. met specificaties. Ja. En dan moet hij eigenlijk binnen de waarde staan. Oké. Ja, mooi. Hey, maar dat uitlijnen, Ja. dat is dat zeg maar de koppeling in lijn staat met de motor, hè? Ja, klopt ja. Dat in lijn staat. Ja. Mocht dat niet in lijn staan of mocht dat heel veel afwerken, heeft dat ook weer uitwerking op jouw krukkaslaag is. Ja. Dus het is zeer belangrijk dat dat altijd netjes in lijn staat. Ja. Want hij heeft nou de motor iets omhoog gezet, begreep ik, hè? Ja. Klopt. Dus we hebben iets boven, tenminste de motor zit je iets boven de koppeling weg. Ja. Omdat je eigenlijk door de jaren heen gaat de motor weer zakken op zijn rug. Ja.
En dan komt hij eigenlijk gewoon weer gelijk te staan. Oké, dan zat hij weer goed. Ja, Dan staat hij weer goed, ja. Het advies is ook om het jaar de uitleidingen controleren. Oké. Eigenlijk elk jaar, maar om het jaar is ook goed. Ja. Maar nu staat hij weer goed. Ja, nou staat hij weer goed, dan kun je er weer even De tegenaan. turbo was ook goed. Ja, de turbo is ook goed. En Rijdt soepel, heeft geen speling. alles is weer dicht. Ja, alles is weer dicht, ja. Gaan we dadelijk even starten. Alles goed hier? Ja, ga lekker Ik hoor allemaal van die... Ik heb beter met de auto weten. Ja, dat moet los. Om er even een koppelingetje te verpakken. Ja, dat is al een lekje hier of zo. Ja, er zit een gasolie doorvoertje in het blok. Ja? En dat koppelingetje was losgelopen. Oh, Dat lekte een klein beetje. deze. Ja, dat koppelingetje dus gaan we nou even terugzetten. Dan zit een beetje op een rotplekje. Ja. Dus ja. Gaan we even proberen, hè. Dat, Hoppakee. Nou, een slangetje er weer op en klaar. Ja, 2 slangetjes, nog even een theestukje in. Nou, je moet even net zien dat hij goed uitkomt. Bovenop leggen ook nog wel ringetjes, hè? Ja, dat is een oude. Oh. Nee, niet dat je onderdelen overhoudt dadelijk. Nou ja, maar dat is goed. Dan gaan we zo proef draaien, hè? Ja, gaan we als Pieter klaar is, gaan we even de proef draaien. Kijk of hij nog doet. Kijken of hij nog doet. Kijken of de boten niet naar buiten vliegen. Ja, gewoon goed. Nou, dat kapje kent natuurlijk niet meer terug, hè? Nee, maar kijk eens, dat is gewoon... Dat is kapot, man. ik snap ook niet dat het schip nog aangekomen is met zo'n kapje. Ja. Heb je je tijden bij je of niet? Zo loopt dat naar buiten. Nee, ik heb geen tijrems bij me. Jij wel. Ik heb wel een vlakschuurapparaat in mijn zak zitten. Ik weet niet of je wat hebt. Zit die dingen daar al niet? Nou, ik ben de opleiding gynaecoloog kunnen doen voor opleiding. Jongen. Hier zitten nou al 2 man aan zo'n dingetje. Het mag alles kosten al in de haven. Ja, dat is gewoon goed, hè? Ik heb 2 linkse klauwen nodig of zo. Als jij dat kleine barcootje aan de verzet geeft. Je had toch wel 2 linkse? Ja, al 3 dan. Naar beneden. Ja. Dan vraagt aan mij. Als je mij die steeksleutel geeft, dan wordt deze in de kant wel. Ja, dat slangetje moet vast. Ja, heel slangetje moet even goed vast. Maar de koppelingetje zit eigenlijk een beetje los en het eigenlijk een beetje kut. Komt ie, hè? Nou, zit hij vast? Ja, hij zit vast. Jongen. Dat heeft even geduurd. Ja, Erik? Zit er olie in? Ja, er zit olie in, ja. Ja, altijd eventjes voordat je gaat starten naar reparatie, eventjes olie peilen. Maar dat zit erin, dat is goed. Ja. Gasolie open. Ja, de gasolie is open. Nou, Alleen, we moeten even op de schipper wachten, hè. Want hij moet contact bovenaan zetten, anders kunnen we niet starten. Hij komt er aan. Kijk, daar is hij. Kijk, daar is de schipper. Hoi. We gaan een proef draaien. Moet ik boven naar beneden zetten? Ja, dat mag ook beneden, hè. Maar moet zeker het contact aan boven. Nee, Nee? dacht ik niet. Aan jou de eer, Erik. Hou mij de eer. Ik hoop dat het een goede klap is. Ja. Ik hoef alleen maar start te drukken, toch? Ja. Ja, denk het Ik wel. hoef niet voor te smeren, toch? Nee, dat heb je niet op dat ding. Een oude foto. Nou, daar gaat hij. 1, 2. Is het hendel eruit van de tork los? Ja. Ja? Ja? Ken die? Ja, dat kan die, ja. 1, 2. Dat is oké. Gebeurt niks. Contact aan moet. Hier. Ik denk hem op deze. Heb je hier aan gezeten? Ja? Ja, dan heb je het misschien toch gelijk. Ja. Heb jij hem op 1 op 0 of op 1? Nee, maar kijk, weet je, het is schipper. Hier. Dit is een mechanische motor. Hey, hij is- Dus ik zou even het contactslot aanzetten. Ja, dit boven. heb je nou dus met Dan zegt hij aan mij de eer, weet je wel. Ja, ja, Dan de sta ik eer, ja. gewoon voor lul op de Sorry hoor, sorry hoor. Moet hij weer knippen, plakken, heel de boel, hè? Nou, Maar gewoon ga ik boven starten? nee, Erik gaat starten hier zo. Ja, dat is waar. Ja. Contact aan? Ja, het is contact aan, ja. Ja, je hebt natuurlijk een elektrische Jongen, auto, dan werkt het jongen. allemaal anders. Zie jij nou dan af? Ja, die werkschakelaar staan nou op 0, of niet? Ja, nee, je moet op 1. Ja, die moet even wachten Ja. tot die... Ja hoor. Oh. Nou gaan we, Erik. Zeker weten? Ja hoor. 1, 2. Ja, oké. Heb je je oren dicht? Ik heb nog niks gedaan. Nou, je wil een knopje daar hoor, kom.
Alles goed hè, schipper? Zet je hem... Fijne reis. Ja, doei. Hoi. Ja, en die beschermklap, hoe jullie het overal van Ja, ik snap Ja. Gewoon zeggen, weersmoeder even vol te gaan. Ik snap wel niet dat je zo draaiend aan bent gekomen met die beschermkap. Ja, maar kijk hoe het eruit ziet. De luchtdruk blijft hier rond. Ik zei al, partijripsen zit hij weer vast. Natuurlijk. Ja, ik wil hem even vasthechten. Neem wel even mee, doe even hechten. Ja, even draaien met dat ding. Ja, we waren aan het praten. Oh, sorry. Nou, daar gaat hij weer. Nou, helemaal top. Hij loopt goed. Verder kijken. Nou, bedankt voor de service. Graag gedaan. Nou hoop ik dat ik weer 5 jaar tegenaan ken. Ja. En, ik weet waar je woont. Ja. Er staat nog op film ook, hè? Ja. Ik hoop dat je dat redt met de kummens. Ja. Als je zwart wordt, dan is het fout, hè? Ja, ja. Ja. Je hebt wel een keer op land gestaan. En die kan jij komt morgen? Ja. Loopdag?
Nee, zoiets. Even dat kapje ga ik eerst even lassen. Ja? Dus het zal wel zo staan dan, als ik las. Oké. Maar dat maakt niet uit. Als jij last. Als ik las, ja. Dus we zien eerst de kapje en dan jou. Ja. Nee, om 9 uur of zo, 9:30 weet ik het. Nee, jij bent sowieso aan boord. Ik weet het niet uit mijn hoofd. Ja, ik weet het is, jij bent niet aan boord, dus ik kan heel dag uren schrijven hier zo. En je hebt al afgetekend. Ja, doe maar hoor. Vrouwtje betaal, ik niet. Je mag gewoon, ik denk dat je er wel mag kijken. Je zegt ook wel eens dat het begonnen is. Nee, zonder rekheid, ja. Lekker. Ik ben blij dat alles een lekker topje is. Ja. Nieuwe laat maken van traanplaat. Traanplaat? Ja, of gewoon even bij... Ja, dan moet je wel precies de juiste rondingen hebben en alle gauw. Nou, die kan je toch buigen in het midden? Ja. Nee, dan moet je ook wel zien ook met die aansluiting. Kijk. Nou, Hier is wel nog een stuk uit. hier moet een stukje uit. Dus als jij hem nou gewoon een beetje last, dan vind ik het eigenlijk wel prima. Het mag ook niks kosten. Nee, maar niks kosten. Ja, maar blijven particulier hè? Ga even bij het kleren, ja. Het mag niks kosten. Heel het schip is met RVS relingen boven, RVS speeltuin. Ja. En dan krijg je een oud kappie. Hey, wat zei je dus altijd? Van binnen blinken, van buiten stinken? Ja, oh nee, van zoiets, buiten. Ja. Nee, van buiten blinken, van binnen stinken. Ja. Dat zou best kunnen. Ja, maar ja, ik las dat wel echt veel. Het gaat je goed. Ja, Chris, goede vaart? Ja, jij ook al succes met filmen en alles. Ja, dat zal wel lukken. Denk het wel hè. Dan wie weet komen we nog een keer langs. Ja, je weet waar ik woon. Ja. Morgenavond moet je hier niet gaan. Hey Ricardo. Ja. Was het gezellig vandaag Weer hier? een leuke dag. Was een leuke dag. En Pieter? Ja, geen dank. Daar. Nee. Dat was een leuke dag, ja. Nou, even een duimpje, abonneer. Abonneer en like. En bedankt voor het kijken. Ja, graag gedaan. Doei.